ben Veerle, ik ben 20 jaar oud, ik kom uit Delft. Ik kom mijn verhaal vertellen over mijn eigen bedrijfje. Ik ben in 2019 heb ik mijn opleiding afgerond als allround DTP'er op het Graafs Lyceum in Rotterdam. Toen maakte ik al veel opdrachtjes buiten school om en ik vond het al erg leuk om creatief bezig te zijn. Nou had ik nog niet echt mijn passie erin gevonden en dacht ik dat ik een nieuwe opleiding wou doen, een hele andere kant op. Toen zei een vriendinnetje van mij, begin anders gewoon een Instagram-account met al jouw ontwerpjes. Nou vond ik dat toen heel spannend, want ik dacht alleen ik vind het leuk. Ik wist niet dat veel mensen het ook leuk zouden vinden. Ik kreeg eigenlijk zoveel positieve reacties erop dat ik toen me in wou schrijven bij de KVK. Dat heb ik toen ook gedaan in 2019 in november. Toen was ik 19 jaar oud. Ik vond het eigenlijk heel spannend, want ik dacht wat nou als het iets niet wordt en je bent al ingeschreven. Dus toen ben ik het gewoon gaan proberen. Ik ben mijn contact even meer gaan verleggen. En er komt ook wel eens een periode dat je denkt, nou dit wordt hem eigenlijk niet. Dat is eigenlijk een onzekere periode, omdat je dan wil stoppen, maar je wilt ook nog naar school. Alleen niemand vertelt je eigenlijk of je het wel of niet moet doen. Dus je kan gewoon doorzetten en dat heb ik toen ook gewoon gedaan. Ik vind het ook heel leuk, omdat ik daar nu op kan terugkijken, dat ik denk, oké, ik heb het toch gedaan. Omdat je nog zo jong bent en de meeste mensen om je heen gaan gewoon nog naar school. Die ronden een opleiding af en dat wou ik ook super graag doen. Alleen ik wist gewoon dat hier een beetje mijn passie lag. Ik had nooit vanaf kleins af aan gedacht dat ik zou ondernemen. Uiteindelijk hou ik daar heel erg van. Ik vind het super leuk om contacten te leggen. En dan kom je er eigenlijk achter dat je iets super leuk vindt. En dat is ook weer een soort voldoening, want dan heb je het gevoel dat je echt ergens goed in bent. Natuurlijk heb je ook tegenslagen, maar het hoort er denk ik gewoon bij. Waar ik mezelf over 5 jaar zie is, denk ik, gewoon verder gaan met hetgene wat ik nu doe. Het fijne is dat je in het vak super erg kan doorleren in je ontwerpen maken. Want ontwerpen is dus niet alleen met tekenen. Meestal als je ontwerpt hoef je niet te kunnen tekenen, maar dat kan je zelf alleen maar nog erbij aanleren. Dan ben je dus eigenlijk in je vak alleen maar meer gespecialiseerd aan het worden. Het enige wat ik kon maken was logo's, folders, huisstijlen. Maar sinds kort kan ik dus ook dingen namaken vanaf een foto. Dat is dus tekenen. Dus daar wil ik ook nog wel groter in worden. Ik denk dat ik mezelf over 5 jaar wel verder zie gaan in wat ik nu doe. Stel, jij zit op zo'n punt dat je denkt, ik wil dit gaan doen. Iets wat je leuk vindt, wil je ook aan anderen laten zien. Maar het voelt nog een beetje onzeker of een beetje sullig. Of niemand die tegen je zegt van doe dit nou. Zet gewoon de stap om het wel te doen. Ga naar de KVK, schrijf je in. Dan voelt het al een stuk officiëler, want je hebt echt een nummer. Je bent echt voor jezelf begonnen. Vanaf dan kan je ook echt gaan vertellen, ik heb dit en dit. Zolang je er zelf zo verzekerd over bent, gaat het ook echt lukken. En je bent uiteindelijk super blij mee dat je het hebt gedaan. En dan kan je trots op jezelf zijn.